Ja, een heel mooi duo hier. Vind je dat mooi? Ik vind het heel plezant om Mieke te samen hier in Nederland deze kerstmiddag te kunnen komen doen. Vind ik fantastisch. Samen een nieuw nummer gemaakt. Ja, we hebben al veel nummers samen gemaakt. En nu hebben we een hele fijne medley gemaakt. Speciaal voor deze gelegenheid. Goed gedaan, hè? Wij zingen gewoon regelmatig in België. Hebben heel vaak optreden samen. Ik weet niet, op een of andere manier wordt die combinatie gemaakt. En dan doen we wat duetjes en ieder doet zijn ding. En dan ziet er zo uit dat de volgende jaren nog wel wat doorbolt, denk ik. Ja. Dat zal de tijd uitwijzen. Er kunnen natuurlijk altijd gelegenheden zijn dat je een bepaald project doet. Ik zeg maar iets rond weet ik veel wat. Maar dat je op een duet uitkomt en dan je zegt van... Hey, verdorie, dat kunnen we misschien wel samen gaan doen. Of kunnen we samen met Mieke gaan zingen. Of Mieke kan morgen een project doen dat ze denkt van... Tja, daar kan ik Gary Haggard bij gebruiken. Ja. Dus ja, ik denk dat dat wel nog gaat gebeuren. Maar er zijn nog geen concrete plannen. Maar ik vermoed dat dat nog kan gebeuren, ja. Hebben jullie ook samen een videoclip gemaakt? Hebben we nog niet. Nee, hè? We hebben heel vaak duetjes gedaan eigenlijk. Maar er is eigenlijk geen videoclip. Nee, is er niet. Nou, maar dat kan ook nog komen. Ik vind een videoclip opnemen vind ik altijd plezant, omdat je daar heel inventief kunt bezig zijn, heel wat dingen kunt verzinnen op het moment zelf. En dat vind ik al plezant, want ik denk er graag aan mee op die moment zelf. En de ideeën die komen op het moment van waar je bent of hoe je een setting kunt zetten, dat zijn meestal de beste. En ik zou dat eigenlijk wel eens met Mieke willen meemaken, ja. Ja. En dan, dan pakken we allemaal meisjes erachter met pailletjes, want dan is die gek op. Ook.